Het liep dan ook een zwiere opjefte voor de Snitser volleybalsters om een goed resultaat te halen. Het is vooral heel spannend om tegen zo'n topteam te spelen. De vrouwen weten net correct wat ze van dit Europa Cup duel verwachten. Het zou superleuk zijn als er gewoon een leuke wedstrijd wordt neergezet. Ook al wordt het 3-0, maar als we in ieder geval maar wel gewoon boven de 20 komen, kan het misschien een hele leuke wedstrijd worden voor ons en ook voor het publiek. Maar een soort speelsters, als Lotte Groninger, wordt het haar internationale debuut. Nou, we hebben niks te verliezen. We mogen lekker spelen en elk puntje dat we maken moet gevierd worden. En we gaan gewoon vechten voor wat we waard zijn. En wie weet wat er gaat gebeuren. Het contrast tussen het jonge team van Snits, mij de Italianen, is groot. De Snitsers binnen amateur, gemiddeld krijgt 20 hier en de langste speler is 1,90 meter. Casalmaggiore besteedt uit full profs. Ze binnen gemiddeld haast 30 hier en ze haar 5 spelers boppen de 1,90. Maar als uitzitter de Dominicaanse Martinez van 2,1 meter. Individueel is het allemaal wat hoger en wat sneller en wat langer en nou ja, wat je ervan kan vinden. En wat ik hoop is dat wij er als team gaan staan en als team gaan spelen. En dan kijken we hoe ver we kunnen komen. Het duel begint jongen om 7:30 in de Sneekers Sporthal. Hast er zin in? Ja, heel veel. Ja. Heel erg zin in, zeker. De wedstrijd is live te volgen op Omroep Friesland Radio.